We hebben hier een hele leuke groep alpacas zitten. En alpacas die zijn eigenlijk gekweekt speciaal voor hun wol. Die is heel goed van kwaliteit en zij leven in het Andesgebergte. Dat is daar heel koud, dus ze hebben hun wol ook wel nodig in de wintermaanden en dat isoleert heel goed. Daarnaast is de wol ook eigenlijk waterdicht, het is een beetje een multifunctionele wol. En in de zomer, eigenlijk, als de zon er veel op staat, zijn ze ook beschermd, want hun wol beschermt dan ook tegen UV-stralen. De wol bij alpacas valt niet natuurlijk af, deels omdat ze daarvoor gekweekt zijn voor die wol, dus hun vacht is er eigenlijk op voorzien dat ze worden afgeschoren. Daarnaast, omdat ze in het Andesgebergte leven, hebben ze die wol ook nodig, heel het jaar door een beetje. Onze alpacas worden om de 2 à 3 jaar geschoren. Meestal rond de lente, omdat het dan ook warmer wordt. Hoe leuk het ook zou zijn, onze alpacas die knuffelen eigenlijk niet echt. Het zijn kuddedieren en ze zitten graag in hun groep, maar ze hebben dat niet nodig om warm te blijven van samen te knuffelen. Hun vacht isoleert genoeg.